Welkom bij het kenniscafé van de Flevolandse Energieagenda, de FEA. En het doel van de FEA kenniscafés is om kennis over te dragen over lokale en regionale samenwerking aan en in de energietransitie. En wat kunnen bedrijven en instellingen in Flevoland leren van de initiatieven die er al zijn? Vandaag ga ik in gesprek met gedeputeerde Harold Hofstra. Hij is hier ook natuurlijk als voorzitter van de FEA. Aansluitend gaan wij samen in gesprek met weer mooie tafelgasten. En we hebben het deze keer over de onderwerpen windparken en hun maatschappelijke bijdrage. En aan de slag met warmte bij bedrijven. We gaan beginnen. De energietransitie die raakt ons allemaal. Of je nou een bedrijf bent, als overheid zijnde, of als je nou een energiecorporatie bent. De energietransitie komt op ons af. Dat zijn allemaal uitdagingen waar we voor staan met elkaar. De Flevolandse Energieagenda is vooral opgezet om met elkaar ook tot uitwisseling van ideeën te komen. Elkaar te inspireren, elkaar ook te ontmoeten. Juist ook ontzettend veel kennis zit er in de Flevolandse Energieagenda. De ondernemers die daar bij elkaar betrokken zijn, die kennis bij elkaar brengen om juist de uitdagingen waar we voor staan, om die handen en voeten te geven. Harold, we zijn terug in de studio. En als we nu, we zijn een paar maanden verstreken sinds we het vorige kenniscafé hebben vormgegeven en opgenomen. In die tussentijd heb jij natuurlijk van alles weer gedaan op het vlak van de FEA, als voorzitter van de FEA en als gedeputeerde. Kun je vertellen wat er allemaal voor ontwikkelingen zijn in de regio? Ja, inderdaad. Wat je zegt, we hebben niet stilgezeten de afgelopen tijd. Er zijn een aantal mooie ontwikkelingen hebben plaatsgevonden. Nou, één bijzondere wil ik hier wel graag noemen. Dat is 2 weken geleden is de koning ook op bezoek geweest. Hier ook in Flevoland. Hij wilde graag iets meer weten over het hele probleem rondom netcongestie. Over hoe we daarmee omgaan hier in Flevoland. Welke oplossingen mogelijk daar zijn. Nou, we hebben daar toen een heel mooi werkbezoek. Maar was dat al lang van tevoren bekend dan, dat hij op bezoek zou komen? Nee, dit was eigenlijk wel een inspringer, zullen we maar zeggen. Dit was inderdaad redelijk spontaan. In die zin dat ik kreeg een week, nog geen week van tevoren, kreeg ik een telefoontje van de koning wil graag wat meer weten. Heb je de mogelijkheid om hem te ontvangen, om hem wat meer te laten zien? Nou ja, dan is natuurlijk het enige antwoord wat je kunt geven is ja. En toen zijn we aan de slag gegaan om een mooi programma neer te zetten. En hoe heb je dan bedacht van waar gaan we heen met de koning? Wat willen we hem nu speciaal laten zien? Kijk, we willen vooral laten zien van waar knelt het? Waar lopen we nu tegenaan? En waar is juist ook Flevoland weer uniek in? En waar kunnen we als Flevoland zijn en natuurlijk ook de oplossing bieden? En de oplossing in Flevoland kan ook een oplossing zijn voor de rest van Nederland in het kader bijvoorbeeld van de netcongestie. En waar kwam je toen op? Nou ja, we hebben een bezoek gebracht als eerst bij een grote batterijopslag. Daar hebben we gekeken van hoe kunnen batterijen nu bijdragen aan bijvoorbeeld aan het net. Om ook de energievraag ook wat... Dat is wat we hier op de ja, foto zien? Dat is inderdaad hier met initiatiefnemers ook van Rhinosource batterij. En daar hebben we hem laten zien van hoe kan nu zo'n batterijopslag ook in combinatie met een zonnepark wat ernaast ligt. Hoe kan die nu maken ook dat we het levelen. Maar het bijzondere van de locatie was ook dat wij aan een locatie zaten waar sprake is van een GDS, een gesloten distributiesysteem. Waarbij... Voor de mensen die dat inderdaad niet weten, van wat houdt dat dan in? Ja. Nou, dat is een systeem dat zit eigenlijk achter, zullen we zeggen, achter de meter van een liander. En daar zitten bijvoorbeeld windmolens op, daar zitten zonneparken op, maar er zitten ook bedrijven op. En op die manier kun je eigenlijk de opwek van duurzame energie door middel van wind of door middel van zon direct ook richting bedrijven laten gaan. Dat is natuurlijk ontzettend mooi, want daarmee belast je het net niet extra om daar bijvoorbeeld inderdaad de energie naartoe te transporteren. Maar gebruik je het meteen voor de ondernemers in de omgeving. Nou, en daar was de koning natuurlijk ook ontzettend geïnteresseerd in om te weten van hoe doen we dat nou? Maar waar lopen we dan nog steeds ook wel tegenaan? En in dat overleg hebben we niet alleen gesproken met de initiatiefnemers van de batterijopslag, maar we hebben bijvoorbeeld ook gesproken met Luc Bouwman van Circulate. Dat is een initiatiefnemer die heeft al een zonnepark, maar wil ook een waterstoffabriek gaan bouwen. Om op die manier ook binnen dat gesloten distributiesysteem de energie die we opwekken te kunnen aanwenden. Om bijvoorbeeld als er piekmomenten zijn en het kan niet op het net om te zetten in waterstof. En daarmee heb je weer een opslag van je energie. En dat is dus weer een nieuwe manier van energievoorziening en energieopslag. Juist, ja. En op die manier kun je ook kijken van hoe kun je nou zorgen dat, om maar even plat te zeggen, de windmolens niet uithoeven.
maar de energie die die opwekken nog steeds gewoon omzetten in andere energie. Want je zegt dat de windmolens niet uit hoeven. Betekent dat dus voor mensen die daar, nou ja, die dan inderdaad de windmolens wel eens stil zien staan hier en daar, betekent dat dat er dan te veel stroom is wat niet het net op kan? Dat kan er sprake van zijn. Hè. Sommige windmolenparken hebben gewoon al vaste contracten en daar hoeft het minder. Maar als er inderdaad sprake is van dat er te veel stroom komt, dan kan het inderdaad zijn dat de windmolens gewoon uit moeten, om zo maar te zeggen, of stopgezet moeten worden. Ja. En die energie die willen we gewoon eigenlijk benutten. En daarom hebben we toen ook bij het bedrijfsbezoek van de Koning bijvoorbeeld ook een Marvo, maar ook bijvoorbeeld een andere grote producent van friet, McCain, hebben we gevraagd van nou, hoe zouden jullie nu je bedrijfsprocessen zo kunnen inrichten zodat we die energie rechtstreeks aan jullie bedrijven kunnen leveren. Nou, dat geeft natuurlijk hele mooie inzichten. En dat gaf de Koning een goed inzicht over hoe wij in Flevoland omgaan met onze netcongestie en welke oplossingen we daarvoor hebben. Maar waar we ook tegenaan lopen. Ja, precies dat ook. Hè? Van waar loop je tegenaan? En je hebt ook echt het idee, ook, hè? Ook als je zijn, nou, als ik de foto's ervan terugzie en de reportage, dat ik dan denk van hij is ook oprecht geïnteresseerd in wat jullie doen. Oprecht geïnteresseerd, maar ook goed geïnformeerd aan de voorkant. Hij wist echt waar hij het over had. En je ziet dus ook gewoon nou ja, dat we ook de boodschap die we ook al richting minister Jette van energie hebben gegeven, maar konden we ook bij de Koning goed kwijt van kijk nou naar die regelgeving. Onze ondernemers willen wel. Onze ondernemers zien kansen, zien mogelijkheden, maar lopen gewoon eigenlijk tegen de muren van regelgeving aan. En die regelgeving, als we die aanpassen, samen met de ACM, bijvoorbeeld met de Autoriteit Consumentenmarkt, kunnen wij echt stappen maken. En dan kan Flevoland kan weer een gidsprovincie zijn. Ja, en dan ben je weer voorloper en voorbeeld. Ja. Ja. En nou, voordat we naar een ander onderwerp gaan, nam de Koning nou ook alle tijd? Ja, meer dan dat zelfs. Want nou ja, je weet al, dat soort dingen zijn strak geregisseerd. Maar ik kreeg een uurtje van tevoren, kreeg in ieder geval een belletje. De Koning is een kwartiertje eerder, want er staan geen files. Dus nou ja, dan gaat natuurlijk alles zijn. We gaan het een kwartiertje versnellen. Maar ook daarna niet het gevoel dat hij op de klok zat te kijken. Maar nam rustig de tijd om de gesprekken te voeren met de mensen aan tafel. Nam rustig de tijd om ook zich te laten informeren. Het werd door alle deelnemers als zeer prettig ervaren en informatief ervaren. Ja. En er zat dus ook een trotse en tevreden gedeputeerde bij hem aan tafel. Ja, dit zijn natuurlijk wel dit zijn de bijzondere momenten. Ja. Dit overkomt je niet altijd. Ik heb de Koning eerder mogen ontmoeten bij de opening van de Floriade. Maar zo'n werkbezoek echt op de inhoud, ja, dat is toch wel bijzonder. Ja, prachtig mooi. En nou, je noemde, maken we een bruggetje naar het andere onderwerp. Want je noemde het woord netcongestie. Dat is natuurlijk een hot item nog steeds. Hè? Hoe zit het met de stroomaansluitingen? Is er stroom genoeg voor iedereen? Daar heeft de provincie nu iets nieuws voor. Of niet om die netcongestie specifiek helemaal op te kunnen lossen, maar jullie hebben wel een regeling. Ja, we hebben een subsidieregeling opgesteld. Want we hebben gezegd als provincie zijn van ja jongens, we kunnen wachten op landelijke maatregelen, et cetera. Maar het probleem is gewoon echt urgent. Ook als we kijken naar bijvoorbeeld, dat noemen we dan de FGU-pocket, hè? Flevoland, Gelderland en Utrecht. Dat is een samenhang van het energiesysteem. Daar is gewoon de netcongestie groot. En wij hebben gezegd, nou, wij willen alle creativiteit, alle inventiviteit die er in de markt is, willen wij optimaal benutten en willen we ook ondersteunen en stimuleren. Nou, daar hebben we een subsidieregeling opgesteld voor een totaalbedrag van 2,2 miljoen. We hebben de Provinciale Staten daarvoor beschikbaar gesteld. Is dat per jaar of eenmalig? Dat is nu een subsidieregeling die is, dat is eenmalig in feite. Ja. Daar kunnen ondernemers kunnen daar inderdaad aanvragen voor indienen, bijvoorbeeld voor een onderzoek, maar ook bijvoorbeeld voor een verdere uitwerking van een plan wat ze al hebben. Of gewoon echt daadwerkelijk het realiseren van combinaties. Denken valt aan bijvoorbeeld energy hubs. Denken valt aan bedrijventerreinen, waar bijvoorbeeld bedrijven aan de slag gaan met gezamenlijk energie opwekken. Maar ook bijvoorbeeld door batterijopslag gezamenlijk ook energie op te slaan. Ja. Nou, dat zijn allemaal initiatieven die willen wij ondersteunen en willen wij ook verder willen we ook echt verder brengen. Ja, en dat is hartstikke mooi dat daar 2,2 miljoen voor beschikbaar is. Prachtig mooi. En kunnen ondernemers per wanneer kan daar gebruik van gemaakt worden? Per 1 juli gaat in principe. 1 juli aanstaande. Ja, gaat de regeling open en dan gaan we ook mee aan de slag. Ja, en dan hopen we. Ja, en mocht dat heel snel gaan en het geld op zijn. Dan ga ik gewoon terug naar Provinciale Staten. Dat heb ik ook al gezegd tegen Provinciale Staten. Dan kom ik bij u terug en dan gaan we gewoon meer geld vragen. Want als het aanslaat en er komen mooie initiatieven, dan vind ik, dan moeten we dat ondersteunen. En dan kom je dus weer terug op waar we het net met het over de Koning, dat bezoek. Flevoland is ook daarin voorloper? Nou ja, kijk, Flevoland is wel bij uitstek een provincie waarbij we het initiatief vanuit de samenleving willen stimuleren en willen ondersteunen. Ja, en daar is dit een heel mooi voorbeeld van. Ja, en op deze manier laat Flevoland wel zien hoe het ook kan. Ja. En dat doen we samen met die ondernemers en dat vind ik echt de kracht.
Dus hoe kan het, hoe doen we het in Flevoland? Hoe kan het allemaal in Flevoland? En samen met ondernemers. En dat is inderdaad een hele mooie kracht. En daar gaan we het ook aan tafel over hebben. Zometeen in twee mooie tafelgesprekken. Dank je wel, tot zover. We gaan aan tafel. Flevoland gaat voor wind. In Flevoland zijn de windmolens een wezenlijk onderdeel van het landschap. Maar profiteert iedereen eigenlijk wel van die windmolens? En om daarvoor te zorgen zijn er gebiedsfondsen opgericht. Dat staat ook vermeld in het regioplan en dat is ook afgesproken met de gemeentes. Wij gaan daarover in gesprek en wij focussen ons vandaag op de gebieden van de Noord en Oost. En u ziet ze hier in beeld, Noord en Oost, en dat is eigenlijk kort gezegd voor de omgeving bekend als Windplan Blauw en Windplan Groen. En Windplan Blauw ligt vooral rond Zwifterband en Windplan Groen rond Biddinghuizen, stukje Lelystad en Ketelhaven zit er ook nog bij natuurlijk. En Dronten. Naast Harold, die weer bij mij aan tafel zit tijdens dit kenniscafé om het gesprek mede vorm te geven, goed dat je er weer ook hier aanschuift, heb ik aan deze kant twee gasten zitten. Ik begin bij jou, Hans Wigink. Vertel, wat is jouw functie? Ik ben directeur van Zwifterwind. En Zwifterwind is een van de initiatiefnemers van Windplan Blauw. Dus namens Zwifterwind zit ik met mijn collega directielid ook in het bestuur van Windplan Blauw. En Windplan Blauw is een samenwerking tussen de twee initiatiefnemers, ene kant Vattenfall en Zwifterwind. Vattenfall is verantwoordelijk voor 14 turbines op het water. En Zwifterwind voor 10 turbines op het water en 37 op het land. Rondom Zwifterband, Dronten. En samen zijn jullie, vormt dat één groot gebied. En gezamenlijk is Windplan Blauw is dus de initiatiefnemer. Ja, Windplan Blauw is het vanuit het regioplan is dat gebied zeg maar aangeduid als blauw. Met het nadrukkelijke verzoek, zal ik maar zeggen, om één aanspreekpunt te creëren, één initiatief te creëren. Aangezien Vattenfall al langdurig de Irene Vorringpark op de dijk in bedrijf had, maken zij ook onderdeel uit van dit gebied en zijn zij samen met Zwifterwind in dat initiatief gestapt. Mooi. Heel mooi. En een fijne samenwerking. We kunnen niet anders zeggen, en het is een heel goed voorbeeld waarbij een lokaal initiatief van lokaal eigendom toch ook heel goed kan samenwerken met een groot corporate bedrijf als Vattenfall. Absoluut heel goed. Mooi om te horen. Misschien wel een voorbeeld voor andere windparken of andere grote organisaties. Ze zeggen waarom niet. Ja. Zo is het, ja. En naast jou zit René van Delden. René, waarom zit jij hier aan tafel? Wat is jouw functie? Want jij komt helemaal niet uit deze regio. Ik kom uit Eefde. En heel veel mensen zullen vragen, waar ligt Eefde? Nou, dat is de gemeente Lochem, vlakbij Zutphen. En waarom zit ik aan tafel? Er is een stichting, Windfondsen Dronten, waar Windplan Blauw een bijdrage levert en Windplan Groen. Daar komt substantieel veel geld komt er jaarlijks binnen. Daar is een organisatie voor neergezet en een stichting. En ik ben de bestuursvoorzitter van die stichting. En de voorwaarde die gesteld is door de gemeenteraad van Dronten, dat de voorzitter van het bestuur moest buiten de gemeentegrens van Dronten wonen. Vandaar dat ik dus niet in Dronten. Nee, en je bent dan neutraal, onafhankelijk en kan op die manier naar de materie kijken. Ja. Ja. Harold, we hebben het over die bijdrage. Kun jij ons uitleggen hoe dat tot stand is gekomen? Ja, het regioplan? Ja, nou, we hebben toen, je noemde het al even, in 2012 is eigenlijk de eerste initiatief genomen om die regioplan op te zetten, om zo maar te zeggen. Eigenlijk was dat ook wel vanuit landschappelijk perspectief, hè, want overal stonden windmolens. Je zag inderdaad op allerlei plekken, de ene boer had andere solitaire molens, et cetera. Dat kwam het landschap niet altijd ten goede. Dus toen hebben we gezegd, we maken een windplan samen met de gemeente, samen met de overheden. Waarbij we enerzijds zeggen, nou, we krijgen meer gestructureerd in het landschap ook een mooi eenduidig beeld van onze windmolens. En anderzijds krijgen we op die manier ook een stukje, we noemen dat dan opschalen en saneren. We krijgen minder molens in de provincie, maar wel meer duurzame energie. Nou, dat is eigenlijk de uitgangspunt geweest van de windplannen. Daar zijn we over als overheden met onze mede-overheden in gesprek gegaan met initiatiefnemers. Nou, daar zijn in de verschillende windplannen zijn daar initiatiefnemers opgestaan die of met één of twee partners of juist met meerdere partners aan de slag zijn gegaan om het vorm en inhoud te geven. Nou, daar is dit ook een prachtig voorbeeld van. Ja, en jij schetst al even, hè, van er komt
Blauw en groen komt er geld beschikbaar in het windfonds, windfonds Dronten. Dat is voor de hele gemeente Dronten. En hoe is dat bedrag nou? Hoe komt dat? Is dat afhankelijk van dit staat in de subsidieregeling of in de regelingen? Of is dat we hebben zoveel molens dus? Hoe werkt dat? Ja, er zijn afspraken gemaakt in de periode voordat de gemeenteraad van Dronten het beleidsplan heeft vastgesteld met de twee initiatiefnemers. En dat wordt feitelijk gerekend met een theoretisch opgewekt vermogen per windturbine. En dat is de basis voor de rekensom. En daar telt ook het aantal turbines telt daarin mee. En dat leidt dus tot een totaalbedrag van 800.000 euro per jaar, wat er dus in het fonds beschikbaar is om te besteden aan initiatieven van inwoners van de gemeente Dronten. Ja, dus dat is die 8 ton die komt dan vanuit blauw en groen. Ja. En dat is dus voor de dorpen en voor Ketelhaven, wat daar natuurlijk ook bij hoort. Ja, klopt. Dat is een mooi bedrag. Daar gaan we straks uitgebreid nog even over verder. Want ik wil eerst even terug naar Swifter Wind. Jullie hebben, natuurlijk dragen jullie dan bij aan die gebiedsgebonden bijdrage. Ja. Maar hoe wordt het maatschappelijke betrokkenheid nog meer vormgegeven? Er zijn een aantal initiatieven die ook in de anterieure overeenkomst vastliggen. Er is een afspraak dat wij een burgerobligatie uitgeven. Dat is de eerste. Dat is een investeringsproduct voor burgers. Het tweede is dat het windfonds gemeente Dronten is opgericht, waar we het net over hadden. En er is vanuit blauw in ieder geval nog een ander sociaal fonds. Dat is het windfonds Zwifterband. Dat is eigenlijk een initiatief van de initiatiefnemers Vattenfall, Zwifterwind, maar eigenlijk geïnitieerd door de grondbezitter ASR. En ASR heeft eigenlijk die ontvangt ook de grondvergoedingen van het initiatief. En die heeft gezegd, wij willen dat deels teruggeven. En daar met dat geld, en dat is dan samen 80.000 euro per jaar, door de drie initiatiefnemers gedeeld, in een Zwifterbandfonds is dat gestopt. En dat wordt heeft een iets ander karakter dan het windfonds Dronten. Het gaat ook namelijk wel over meer cohesie in het dorp. Maar ook duurzaamheid en maatschappelijke doelen zijn er natuurlijk welkom. Maar dat is net iets ander fonds. Iets kleinschaliger en iets meer lokaal. En kun je daar een voorbeeld van noemen van wat daar al voor een van de voorbeelden is. Er zijn verschillende voorbeelden, kleine voorbeelden waarbij er iets is in een straatfeest. Maar ook een groter voorbeeld waarbij de voetbalclub een ledverlichting, waarbij wij ondersteunen. Wij, mag ik ook niet zeggen, is ook een stichting. Waarbij de stichting dit ondersteund heeft. Dus dat is dan en duurzaam en het is voor lokale spot. En Harold, dit is dan een lokaal initiatief. Dat was geen verplichting. Dat was in zoverre geen verplichting, maar we hebben wel gezegd, we moeten kijken hoe kunnen we de middelen terug laten vloeien naar het gebied. En dat was en hoe dat dan vorm en inhoud werd gegeven, dat lieten we daar ook aan de initiatiefnemers. Maar het is natuurlijk wel zo, kijk, en misschien niet goed om hier te zeggen, maar heel veel mensen kijken puur ook, hebben dan een negatief gevoel over windmolens of kijken naar de negatieve effecten van duurzame energie. Terwijl wij zeggen, ja, het is noodzakelijk. We moeten de energietransitie ook ingaan. We moeten naar die duurzame energie. Maar hoe kunnen we toch optimaal ook die gemeenschap, die er toch echt bij betrokken is, die misschien niet altijd, maar even plaatsen, de lusten of de, wel de lasten krijgt, maar niet altijd direct de lusten kan profiteren. Hoe kunnen we die toch laten profiteren? Nou, en daar vind ik dit gewoon geweldige initiatief voor. En nou ja, jij bent dan Windplan Blauw, maar Groen heeft ook een maatschappelijk fonds. Hè? Dat heb je ons al verteld. Ja, ik mag hier vandaag natuurlijk aan tafel zitten. Ja. Maar het is heel goed om nog te benadrukken dat het Windfonds Dronten is een blauw en groen. Samenwerking tussen Windplan Blauw, Windplan Groen en de gemeente. Ja, en dan daarnaast heeft Groen, jullie hebben Zwifter, het Windfonds Zwifterband. En Groen heeft ook nog een eigen maatschappelijk fonds. Ja. En dat hebben ze ook nog opgericht. Ja. Ja. En nou, dan kom ik bij jou, want die windfondsen Dronten, daar zit een hele structuur omheen. Ja. Hoe het is opgebouwd. Ja. De structuur die is opgebouwd, die ligt vast in het beleidsplan Windplan Bouw en Groen van de gemeente Dronten. En daarin is opgebouwd dat dus en blauw en groen, die dragen in het windfonds een bedrag af. Er is een stichtingsbestuur gevormd. Dat bestuur moet zich gedragen zoals in de statuten vastgesteld en gedeponeerd bij de notaris zijn beschreven. En het toezicht op het bestuur wordt gedaan door de Raad van Toezicht. Hans heeft nog een functie. Die zit ook namens Blauw in de Raad van Toezicht van de Stichting Windfondsen Dronten.
En het bestuur wordt daarin weer bijgestaan door vertegenwoordigers uit de 4 kernen, 3 kernen en het buurtschap. Die hebben een dorpskernadviesraad gevormd. Dat is nog dichter bij de bewoners van het desbetreffende deel van de gemeente Dronten. En daar communiceren we mee. Die structuur is opgesteld, is vastgesteld. Daar hebben wij ons aan te houden. In het, wat ik net al aangaf. Ik ben voorzitter en ik ben de enige die dus niet in Dronten woont. Het bestuur is met 5 mensen. En iedere kern of buurtschap heeft een vertegenwoordiger in het bestuur. Wij hebben onze eigen afspraken vastgelegd in een reglement. Dus iets extra's dan de statuten. En daarin zeggen wij, wij hanteren het principe van integrale besluitvorming. Dus het is niet zo dat alleen maar de vertegenwoordiger van Biddinghuizen een stem heeft over Biddinghuizen. Nee, als collectief, als bestuur, moeten wij unaniem een besluitvorming nemen. En daarop worden wij ook getoetst door de Raad van Toezicht. En jij zit daar dan in, hè, in die Raad van Toezicht? Ja. Zit er dan vanuit Groen ook iemand in? Ja, de windparken hebben allebei 1 zetel en er zijn 3 onafhankelijke zetels. Eentje van de gemeente en 2 secretaris en de voorzitter, zeg maar, die ook gezocht is door de gemeente. Ja. Ja. Hey, en nu zijn jullie, hoe lang zijn jullie al bezig? We zijn formeel een bestuur een dag nadat de statuten waren vastgesteld. Waren gedeponeerd. Dus dat was maart 2023. We zijn gestart eind 2022. We hebben in eerste instantie ons intern bezig gehouden met zaken die te maken hebben. Wij moeten werken aan onze herkenbaarheid, een website en met veel mensen gesproken. We hebben ons bezig gehouden om de manier van werken, om dat logisch te beschrijven. We maken gebruik van een externe ondersteuner. En we zijn eigenlijk zo'n beetje, eind vorig jaar echt van start gegaan dat we naar buiten zijn getreden van kom maar met je projectaanvraag. In 2023 hebben we een 4-5 aanvragen gekregen waarvan we er 3 hebben gehonoreerd. En 2024, we zitten nu in de 6e maand. We hebben totaal iets van 50 projectaanvragen gekregen. We hebben daar de helft daarvan gehonoreerd, dus goedgekeurd. Een aantal hebben we afgewezen formeel omdat er onvoldoende specificaties in de aanvraag staat. Dus we voelen ons al dat we herkend worden. We hebben 3 van de 4 kernen, die hebben ook al een dorpskernadviesraad. Daar hebben we in mei ook de aftrap mee mogen houden. Dus ja, we zijn up and running. Ja, en die projecten, je noemt dan projecten. Gaat dat dan om duizenden euro's per project of kunnen het of tienduizenden euro's? We hebben de goede vraag. De projecten zijn ingedeeld. Dat is ook vastgesteld in het beleidsplan in 3 categorieën. Categorie A, dat zijn projecten die maximaal 2500 euro bijdrage mogen vragen. B is maximaal eenmalig. B is maximaal eenmalig 25.000. En C is meerjarig. Maximaal 500.000 euro. En elke categorie heeft zijn eigen richtlijnen waar die aan moet voldoen. Ja, maar er zijn feitelijk 3 belangrijke criteria te noemen. Dat is criterium 1 is leefbaarheid en leefomgeving. De tweede is duurzaamheid en energietransitie. En de derde is landschap. Dus dat is de meetlat waar langs we die projecten leggen. En dan is ook de meetlat, wat kost zo'n project? Dus ja. Die moeten elkaar daar vinden. Ja. En dat is ook nog eens een keer een verdeling over de kernen. Dus het is een complexe matrix waar we langs de projecten moeten beoordelen. Aan wat voor projecten moet je denken? Het kerstverlichting Biddinghuizen, 300 euro. Tot aan een meerjarig project. IJsbaan voor de Meerpaalplein in de kern Dronten. Ja. 50.000 euro per jaar. Mooi. Ja. Dus dat is de range. En daar zijn we trots op. En wat zien we nu in beeld? Dit is ook een project, dat is de bewegwijziging van het wandelverbinding in Biddinghuizen. De wandelverbinding is een initiatief van volgens mij Staatsbosbeheer en de gemeente. En de inwoners die vroegen van we willen ook veel beter onze weg kunnen vinden. Nou, de aanvraag was dus, is de Stichting Windfonds Dronten bereid om die bewegwijziging om die te financieren? Nieuwe paaltjes om de routes, dat je goed de routes kunt lopen als je om het dorp heen wandelt. Ja, precies. Ja. En we moeten nog een beetje wennen aan elkaar. We krijgen relatief veel sponsoraanvraag. Die keuren we af. We sponsoren geen initiatief. Wij zeggen ook, ons motto is, wij financieren een goed idee. En dat moet er dus ergens wel toe leiden. Dit was een goed idee. Ja, en goede ideeën, dat is natuurlijk waar. We hadden het er net ook al even over. Hè. Goede ideeën leven in de provincie heel veel. Ja.
Nee, dat zien we gebeuren. We hebben als provincie in het verleden ook wel zo'n fonds leefbaar platteland gehad. Hè. Er waren ook heel veel initiatieven, juist ook vanuit de mensen die daarin kwamen. Maar ik snap ook wel dat daar soms een dilemma in zit. Hè, want dat merkten wij als provincie ook wel. Maar ik ben ook benieuwd hoe jullie daar tegenaan kijken. Want ja, enerzijds zie je soms initiatieven waarin ja, eigenlijk is dit een gemeentelijke taak. Hè. Hoort dit niet gewoon op de gemeentelijke begroting thuis of op de provinciale begroting? Dat zou ook heel goed kunnen. Anderzijds doet dat niks af aan het belang van het initiatief. Dus dat zijn soms ook wel eens, tenminste merk ik, dat waren bij ons ook nog wel eens lastige afwegingen. Ik weet niet hoe dat bij jullie ook gaat, maar of dat ook bij jullie ook het geval is. Ja, dat speelt bij ons niet anders. Waar wij voor gekozen hebben, zeker de eerste twee jaar, dan gaan we toch naast de aanvragen zitten. Wij keuren ze ook af, want we gaan niet op de stoel van de gemeente zitten. Maar we gaan er wel naast zitten. We verwijzen wel naar het juiste loketje bij de gemeente. Het is expliciet vastgelegd in de statuten dat het geen... we mogen niet de financiering van de gemeente overnemen. Zeg maar. Het ligt expliciet vast. Dus natuurlijk met name om te voorkomen dat dat weglekt. Zeg maar, zeggen, maar het zou er ook te gemakkelijk zijn misschien wel voor gemeenten. Omdat ik van nou, dan halen ze het maar uit het windfonds. Kunnen wij het geld ergens anders aan besteden? Ja, precies. Dat mag natuurlijk. Dat is misschien goed om te zeggen dat nadat de stichting is opgericht, zijn de windparken ook echt op de achtergrond. We zitten in een toezichthoudende rol. En zolang de stichting zich verhoudt aan de eigen statuten en reglementen, dan hebben wij eigenlijk niets te doen behalve het geld verstrekken. Maar we zitten niet aan het sturen. We hebben niets te zeggen over de initiatieven en helemaal niet over de toekenning. En het is ook belangrijk om nog te benadrukken dat de potjes voor de verschillende woonkernen, die blijven intact. Het is niet zo dat we geld kunnen besteden van Ketelhaven in Dronten. Omdat er toevallig daar wat over is en daar wat tekort is. Zo werkt het systeem niet, want dan blijft het in het potje voor Ketelhaven totdat de initiatieven daar ook van de grond komen. Wat mooi, ja. Ja, want het mooie vind ik wel, en dat is wel denk ik echt... Dat moeten we niet uit het oog verliezen. Dit doet ook wat voor het draagvlak van de energietransitie. Dat de mensen die ook zien van inderdaad, hey, we zijn bezig met duurzame energie in Flevoland, in Dronten. Maar daar vloeit ook iets gewoon naar de gemeenschap terug. Dus het is niet alleen maar kommer en kwel bewijzen van, maar het is gewoon echt. We zijn koploper met duurzame energie, daar kunnen we trots op zijn. We hebben echt mooie dingen neergezet in Flevoland. Maar daar profiteert ook de lokale gemeenschap van. En dat vind ik echt, dat doet iets met het draagvlak. Ook naar de toekomst toe. En dat is echt ontzettend mooi van dit initiatief. Vind ik ook. Je hebt over de toekomst gesproken. Hoe lang blijft zo'n fonds dan bestaan? Kun je daar iets over zeggen? Is dat ook vastgelegd? Nou, het fonds blijft bestaan zolang de bijdrage vastgelegd is. En dat is 25 jaar. 25 jaar. Ja. Dus 25 jaar lang ontvangen inwoners, de kernen in de gemeente Dronten, totaal 8 ton. Ja. Dat is serieus veel geld. Dat is serieus geld. Als je dat optelt en je daarmee naar een bank gaat, dan kan je een heel mooi bedrag lenen. Ja. En wat we niet gaan doen, hè, want het is geld voor goede projecten. Ja, ja. Ja. En zijn jullie daarmee ook echt wel een mooi voorbeeld natuurlijk voor andere projecten in den landen, maar ook voor projecten in Flevoland zelf? Ja, kijk, dit zijn natuurlijk wel ook de voorbeelden. En we zien natuurlijk, we zijn vanaf 2012 gestart, hè, met allemaal het delen denkproces. En je ziet, het wordt ook wel overgenomen op andere plekken. Maar ik spreek collega's in de landen die bijvoorbeeld inderdaad nu minder ver zijn. We zijn daar natuurlijk als Flevoland echt wel stappen ver in. Maar als ik mijn collega's spreek in Gelderland bijvoorbeeld of in Overijssel, daar zie ik nu de discussie gaande over windprojecten of duurzame projecten. Daar zie je een hoop verzet, enerzijds politiek, maar ook wel lokaal bij inwoners. En dan krijg ik ook wel eens de vraag, hoe hebben jullie dat nou in Flevoland gedaan? Hoe heb je nou in Flevoland ook dat draagvlak gecreëerd en hoe zijn we daar nou verder mee aan de slag gegaan? Nou, dan zeg ik altijd, begin inderdaad met elkaar met dat gesprek, maar dan noem ik ook een voorbeeld als dit van deze fondsen. Ja, het klinkt heel plat, maar het is natuurlijk ook een beetje van, ja, het is ook geld wat ook weer terugvloeit naar die gemeenschap. Dus ja, ze zien ook echt iets concreets van, men zegt altijd, ja, het gaat dan naar de verkeerde, komt maar bij een select groepje mensen, hè, de opbrengsten. Nee, dit komt echt bij de gemeenschap terecht. Ja, dat is mooi. Als het mag. Ja, zeker. Het mooie is, voordat het bestuur daadwerkelijk in stelling kon komen, is er een ander proces gelopen binnen de gemeente Dronten? En wat zijn de spelregels? Hè? Wat is de basis voor het beleidsplan? En als ik kijk hoe Dronten dat gedaan heeft, dus daar heeft het bestuur totaal geen invloed op gehad. Die hebben midden in coronatijd hebben ze klankbordgroepen gehouden. Ze hebben sessies gehouden. Dus de basis waarvan de gemeenteraad een besluit heeft genomen, dit is de basis voor het statuut. Ja, dat komt ook uit de bewoners. Dus het komt van onderaf. Het is niet opgelegd van we vormen dat bestuurlijke groepje en een raad van toezicht en we verzinnen het wel even. Ja, het is van onderaf. Het is absoluut van onderaf. Ja. Dat is een compliment aan de gemeente Dronten hoe ze dat hebben gelopen. Ja. Mooi, absoluut. Ja. Hey, en als je nou kijkt naar
Waar moet je nou rekening mee houden als initiatiefnemer als je nou zo'n groot project instapt? De lessons learned. Ja, die, ja, waar je, ja. Waar ben je te, wat zijn de voorbeelden nou als mensen nou kijken uit de andere provincies? Hè, die denken van nou, maar wat kan ik hiervan leren? Wat kunnen ze ervan leren? Nou ja, kijk, ik denk dat het heel goed is te beseffen dat dat is een mega grote projecten zijn. Het zijn hele forse investeringen. En ook in het kader van het onderwerp om daar een beetje te houden. De initiatiefnemers investeren ook ontzettend veel geld. En lopen dus ook ontzettend veel risico. En dat je een groep ondernemers bereid krijgt om dat met elkaar te doen. Ook dat met elkaar is nieuw in de windenergie, zou ik maar zeggen. Dus dat is echt wel heel belangrijk. En ik denk dat dat ook echt wel lessen zijn die je mee kan nemen naar andere parken. Andere omgevingen om het samen te doen. Om ook te kijken dat je dat eigendom kan verenigen. En dat kan... Ook door de loop van de tijd zien we ook wel vaker dat de burgerparticipatie eerder begint. Hè? Ook in eigendomsverhouding of in een coöperatieve versie. Dus ook dat zijn varianten die makkelijk te combineren zijn met de variant die wij hier in Flevoland, want zijn, blauw is niet de enige, die er goed te combineren zijn en elkaar weer verrijken. Hè? Want de kennis en inzichten scheiden verder. En de ervaringen die we hebben, die kunnen ook weer verrijken. En dit zijn alleen maar een aantal voorbeelden. Maar dat is zeker goed om naast het eigendom echt te kijken naar die participatie, maar ook naar de omgeving en de ecologie. Wat steeds belangrijker, kijk ook naar de effecten van de windturbines. Het zijn, en daar kunnen we heel eerlijk over zijn, het zijn gewoon grote industriële machines die daar staan. Die hebben een hele belangrijke functie in onze maatschappij. En je kan ze lelijk vinden, je kan ze mooi vinden, maar het is echt wel onderdeel van die transitie. En hoe je daar dan met elkaar, ook in ecologische termen, in agrarische termen, in mogelijk overlast. Overlast is een heel breed begrip. Daar moet je begrip voor hebben en daar moet je naar luisteren. En dan moet je met elkaar kijken wat je eraan kan doen. En dat doen we in Flevoland ook. Hè? Op het gebied van geluid, op het gebied van verlichting. Allemaal zaken die daarin meetellen. Ook om die leefbaarheid naast de fondsen, om die groot te houden. Dus de leefbaarheid groot houden. Nou, ja. Dan wordt het dus, is het een hele mooie wisselwerking. Dat je dus de fondsen hebt die de leefbaarheid versterken. En de maatschappelijke betrokkenheid komt dus ook vanuit... Nou ja, de organisaties achter die hele grote machines, industriële machines. Wat mij betreft zeker. Ja. Ja, ja. Samen met de initiatiefnemers denken we ook altijd weer na om vervolgstappen te zetten. Hè? Bijvoorbeeld inderdaad windmolen, de verlichting is ook zo'n onderwerp. Hè? Voor, ja, hoe kunnen we de verlichting zo min mogelijk aan laten staan, zodat er zo min mogelijk overlast is van de verlichting. En heb je het dan over de nachtverlichting? De nachtverlichting met name. De luchtvaartverlichting. De luchtvaartverlichting. Nou, dan zitten we ook aan het kijken van... kunnen de lichten aangaan als er een vliegtuig in de buurt? Dus nou, dan draait het precies om. Dat zijn allemaal die dingen die we ook echt oppakken. Maar ook bijvoorbeeld met ecologie. Je noemde het ook terecht, hè? Met eventueel aanvaring met vogels, et cetera. Hoe kunnen we dat ook voorkomen? Vleermuizen. Nou, daar wordt echt met elkaar meegedacht. Dat vind ik echt het constructief hier in Flevoland. Daar wordt niet altijd direct naar die overheid gekeken. Dat doen ook de initiatiefnemers zelf. Dat ze zeggen, ja, maar wij nemen daar ook een verantwoordelijke rol in. En dat is wel het mooie, de meerwaarde die we hier met elkaar hebben opgebouwd. Je herkent dat als... Ja, ik herken het zeker. Niet zozeer vanuit mijn rol als voorzitter van de stichting. Want juist als voorzitter van de stichting vind ik het... Wij als bestuur moeten wegblijven bij deze discussie. Wij bestaan als stichting dankzij twee windparken. Want daar krijgen we het geld van. En vervolgens hebben we niets met die windparken te maken. Dus het is het samenspel. Natuurlijk vind ik daar ook iets van en heb ik een mening en ben ik op andere fronten ben ik actief in de verduurzaming, maar niet in deze rol. En er komen mensen, we hebben recent een bijeenkomst gehad in Biddinghuis. Ja, dan worden er ook vragen gesteld en die ook mogelijk leiden tot een discussie over het wel of niet doorgaan met windenergie of op een andere manier invullen van de energietransitie. Ja, en daar geef ik het antwoord. Daar wil ik doorgaan over doorpraten, maar niet in deze setting. Want dan zet ik een andere pet op. Want anders dan botst het. Dus ik herken het. Dat is het antwoord op de vraag. En dat is dus ook het mooie, dat die zuiverheid in het beheer van de fonds. Hè, zowel het windfonds Dronten als ook het windfonds Zwifterband. En het maatschappelijk fonds van Windplan Groen. Daar zit gewoon heel veel zorgvuldigheid in om alles goed te scheiden wat gescheiden moet worden. Absoluut. Ja. Transparantie is voor de Stichting Windfonds is transparantie een voorwaarde. Daarvoor hebben we ook bewust gekozen om een ambi-gecertificeerde stichting te zijn. Daarmee verplicht je jezelf om. Ik zou iedereen uit willen nodigen. Kijk bij ons op de website naar de vastgestelde jaarrekening. Volgens mij van 2023 is een voorbeeld in Nederland.
Daarmee tonen we ook de transparantie. Want een van de eerste bijeenkomsten die wij als bestuur hadden, hebben we met z'n vijven vastgesteld. Alles wat we doen moet ertoe leiden dat we met name... Kijk, de projectaanvraag die goedgekeurd wordt, hoeft bij niemand niks uit te leggen. Maar de projectaanvraag die wij afkeuren, daar moeten we het uitleggen. En daar moeten we dus transparant zijn. En wij moeten ons als bestuur dat bewust zijn. Daarvan bewust zijn. En dat werkt. En wij keuren ook af en dan gaan we het gesprek aan. En dan... Ja, dat is ook mooi dat je dat ook zegt. Hè, van ook al wordt het afgekeurd, daarmee stopt het niet. Nee. Dan is dan de mogelijkheid voor zo'n projectaanvrager. Absoluut. We willen het uitleggen. En misschien ook nog wel van als je het nou wat mensen dan kunnen aanpassen. Zeker. Gewoon ernaast gaan zitten. Als je het anders aanvraagt, als je dit deel er nu uit had en maak daar een project van, dan voldoet hij wel aan de criteria. En dat is mooi. Ja. Zo komt het geld altijd op de goede plek terecht. Zo moet het volgens ons werken. Ja. Ja. En besef, het zijn vaak vrijwilligers die gewoon dat vanuit de beste bedoelingen doen. Ja, en die zijn niet allemaal registeraccountant of projectleider. Die hebben die ervaring niet. Nou, dan is dit prachtig dat ze daarbij ook geholpen worden. Ja. Ik denk dat we daarmee af mogen ronden. Dank jullie wel. En ik hoop van harte dat het weergeven van de onafhankelijkheid, van de transparantie van de fondsen en ook de gedrevenheid die erachter zit, ook vanuit de initiatiefnemers van het park op zich en de provincie daarbij, de gemeentes, dat dat een voorbeeld mag zijn voor mensen in den landen. Dank jullie wel voor dit mooie gesprek. Dank je. Aan de slag met warmte bij bedrijven. Waarom is dit onderwerp nu zo belangrijk? We hebben het natuurlijk over de energietransitie. En we zitten hier vandaag aan tafel ook met interessante gasten. Daar gaan we het zo uitgebreid over hebben. Mogen jullie jezelf voorstellen. Maar warmte maakt een wezenlijk deel uit van ons energieverbruik. Energiegebruik met name. Want het hergebruik van warmte is uiteindelijk gewoon een mooie energiebron. En dat kan energiebesparing opleveren. En vandaag zoomen we daar meer op in. Want dat is een mooi voorbeeld voor hoe anderen het misschien wel aan kunnen pakken. Want het is nog steeds zo dat in 2050, Paul, moet alles van het gas af. Ja, zeker. Ja. Paul van Liemt. Ik ben adviseur duurzaamheid bij de gemeente Zeewolde. En hou me met name bezig met energie. Ja. En jij naast jou, Charlie Kok. Charlie Kok, ik ben adviseur bij het Energie Expertise Centrum Flevoland. Afgekort EEF. EEF, afgekort EEF. En begin ik met jou. EEF heeft natuurlijk meerdere takken. Ja. Ja, we hebben de ene tak warmte waarbij we de gemeenten ondersteunen bij alles wat ze doen. En aan de andere kant adviseren we gemeenten, financieren we gemeenten. Particulier of ondernemers? Ondernemers. Ja, sorry. Dus je hebt de tak warmte, die is specifiek gericht voor om gemeentes te ondersteunen. Ja. En die andere is dus echt voor de ondernemers. Die is voor de ondernemers en dat is eigenlijk verduurzamen breed. He, dus warmte hoort daarbij, maar ook het verduurzamen van het verbruik. He, dat je zelf elektriciteit gaat opwekken als dat allemaal kan. Aan dat soort dingen moet je dan inderdaad denken. En dan heb je dus de zonnepanelen, de warmtepompen. Dat is waar ondernemers dan vooral bij EEF... Voor kunnen aankloppen, voor advies en inderdaad ook als het nodig is een stukje financiering. Maar zit nou die verduurzaming überhaupt wel op het netvlies bij die ondernemers? Ja, nee. Want aan de ene kant heb je bijvoorbeeld, ik moet geen reclame maken, maar een supermarkt. En die zegt, die stelt eisen aan het verduurzamen van de producten die ze krijgen. En dat is op dit moment nog een van de belangrijkste incentives voor bedrijven om te verduurzamen. Aan de andere kant is ook qua kosten en effectiviteit wordt het steeds interessanter om te verduurzamen. Het wordt interessanter om te verduurzamen? Ja. Waarom? Nou ja, sowieso. Bedrijfseconomisch gezien, als je het nu doet, over 10 jaar is het allemaal veel duurder. Dus het is nu goedkoper, heel simpel. Maar aan de andere kant, omdat ook met stroom of met elektriciteit warm te maken, kan een stuk effectiever dan met aardgas. Dus daar zijn ook wel weer kosten te besparen. Hey, en Harold, dat energie-expertisecentrum, we hebben dat in Flevoland. Is dat ook landelijk iets wat je in alle provincies ziet of loopt Flevoland daar ook gewoon vooruit?
Ja, kijk, we hebben dat in Flevoland echt wel dat initiatief genomen om dit ook op die manier te doen. Hè. Een van de dingen, Charlie zei het net al even, van, we hebben ook inderdaad een soort investeringsfonds. Die hebben we echt gefinancierd vanuit ons als provincie zijnde om juist ook die drempels ook weg te nemen. Want we zien ook vaak, en bedrijfseconomisch snap ik dat heel goed, van ondernemers die kloppen bij een bank aan bijvoorbeeld. En een bank wil misschien een deel financieren, maar die zegt ja, er zit een bepaald risicodragend deel aan. Ja, daar zijn wij toch wat huiverig voor, dat financieren wij niet. Nou, en dan zeggen wij dus als provincie, en dat hebben we dan bij Even neergelegd, dat geld. Daar hebben wij als overheid zijn een rol in. Dus wij willen dat stimuleren, wij willen dat ook aanjagen. En dan kunnen we dus op die manier een lening verstrekken. Nou, daar zit wel iets hoger risico aan. Maar dat nemen we voor lief als provincie zijn, omdat we zeggen, het draagt bij aan die energietransitie die we nodig hebben. En juist ook denk ik ook met die voorlichting en die ondersteuning van die ondernemers. Ja, dat is ook, doet ook iets met ons vestigingsklimaat. Als hier een onderneming komt en die wordt direct door een EEF ook geholpen, begeleid. Bijvoorbeeld inderdaad bij een energievraagstuk of bij bestaande ondernemers. Ja, dat doet iets met ons als provincie. Ja. Dus daar zijn we heel blij mee. Dus dat is prachtig mooi dat dat ook gewoon goed draait. Nou, we komen er straks nog uitgebreid op. Vooral ook hoe jij naar dingen kijkt, hè, vanuit jouw expertise. Paul, jij bent van de gemeente Zeewolde. Jullie hebben een prachtig mooi initiatief voor een van de bedrijventerreinen. Daar ben je druk mee bezig. Klopt, de bedrijventerreinaanpak. En wat wij daar doen is dat we bij verschillende bedrijven langsgaan. We hebben er nu zo'n 20 bezocht. En daar inventariseren we wat zijn jullie plannen. Wat wil je met het verwarmen van je pand? Wat wil je met laadinfra? Wat wil je met zon op dak? Heb je überhaupt nog ruimte op je dak? Wil je dat zelf gebruiken? Wil je dat beschikbaar stellen voor anderen wellicht? Nou, dat wordt geïnventariseerd. We vragen ook of we hun elektriciteitsmeters en gasmeters mogen uitlezen. En op die manier krijgen we een heel mooi beeld wat het energieverbruik is op de industrieterrein en of er ook ruimte is om wat her te verdelen. En als je het dan hebt over dat gasverbruik, hè, want we zeiden net al, in 2050 moet alles in principe aardgasvrij zijn. Maar hoe zit dat met dat gasverbruik op Trekkersveld? Nou, we verbruiken nogal wat. Op Trekkersveld, er zitten zo'n 100, 150 bedrijven. Er wordt nu jaarlijks ongeveer 5 miljoen kuub gas verbruikt. 5 miljoen kuub? Ja. En dat moet dus allemaal nog, nou ja, op een andere manier worden ingevuld. En hoe zie je dat voor je op een andere manier? Nou, dat is voor een belangrijk deel. Nou, allereerst besparen. Daar begin je natuurlijk. Dat is de allerbelangrijkste stap die je kan zetten. Dat kan zijn door isolatie. Het kan zijn door een andere bedrijfsproces te kiezen. Noem maar op. Er zijn legio voorbeelden. En daar kan even goed bij ondersteunen natuurlijk bij dat proces. Daarnaast zal een deel geëlektrificeerd moeten worden. En daarom lezen we ook de elektriciteitsmeters uit. Om te kijken van, hoe zit je in je elektriciteitsgebruik? Heb je nog wat ruimte? Heb je ruimte om te delen? Of heb je juist behoefte om van een ander wat af te nemen? En hoe bedoel je dat? Kun je dat iets meer toelichten? Nou, we hebben hier nu een plaatje voor staan en zie je het gasverbruik. En wat je daar ziet, als je dan het meest linker balkje bekijkt, dat is het gasverbruik in januari 2023. Dan zie je dat het toevallig net 100.000 kuub is. Want dit is maar een aantal bedrijven, dat zijn ze niet allemaal. En wat je ook ziet, is dat je bijvoorbeeld in juni een paar balkjes naar rechts, dat je maar 80.000 kuub verbruikt. Met andere woorden, 20.000 kuub gaat in ruimteverwarming zitten. Dus daar bedoel je mee, dat is puur de verwarming van je pand. Van het pand op zich. Ja, de andere 80.000 kuub die stop je in je proces. Nou, en wat de makkelijkste warmte is die je kunt verduurzamen, is toch het verwarmen van je pand. Dat kan heel simpel, net als bij een woning met een warmtepomp bijvoorbeeld. Heb je een beetje stroom voor nodig? Nou, en dan ga je dus kijken naar het elektriciteitsverbruik. En dan ga je kijken, heb je daar ruimte voor? En zo ja, dan kan je elektrificeren. Zo nee, dan moet je geen ruimte gaan zoeken. Nou, en daar zijn we dus mee bezig om in het collectief te kijken, waar zit ruimte en hoe kun je het herverdelen. En iemand die zit er dan nu bijvoorbeeld aan zijn tax, en door samen te werken met een ander, kan dat veranderen? Ja, daar hebben we ook een mooi plaatje van. En in het bovenste plaatje zie je nu één bedrijf. En wat je ziet is dat hij zijn piek overschrijdt. De paarse lijn die bovenin staat, dat is het vermogen dat hij mag afnemen. Dat mag hij 24 uur per dag afnemen, maar dan mag even je niet overheen. Dat hij mag afnemen, daar zijn gewoon, voor alle bedrijven zijn daar maxima aangesteld. Ja, je hebt gewoon een contract met je energieleverancier. En er staat dan, je mag, nou ja, in dit geval 1 megawatt geloof ik, dus 1000 kilowatt, mag je afnemen. Nou, dat is die lijn die je er bovenin ziet. En wat je ook doet, maakt niet uit als je eronder blijft. Nou, dit bedrijf is dus een probleem, want er gaat er op een paar momenten overheen. Heel klein beetje, maar het is niet toegestaan. En dan krijg je dus een brief van Leander en die zeggen van, nou, beste meneer X of A, je moet wel gaan zakken, want dit past niet. Dit gaat gewoon niet lukken. Zij hebben natuurlijk sowieso hun ruimte om nu te gaan verwarmen. Tenminste niet
in die periode. Want wat je hier in feite ziet, is een etmaal opgedeeld in kwartieren. Je ziet precies, 's nachts gebeurt er weinig. Om 8 uur gaat hij aan of om 6 uur kan hij precies zien hoe laat het is. En dan gaat hij opstarten. En de piek zit om 1 uur of 9 's morgens, zeg maar. Nou, allereerst kan ik gaan kijken, kan ik die piek gaan spreiden over de dag? Nou, dat is een eerste stap. Maar wat je ook ziet, als je nou met samen gaat werken met je buurman, dat zijn die 2 gele lijntjes. Dat is 1 buurman met 2 aansluitingen. Die heeft heel veel ruimte op zijn aansluiting. Samen zakken ze ruim onder die paarse lijn. Dan heb je ruimte om te gaan herverdelen. Dan kan je kijken naar verwarming. Maar als je kiest voor laat infra, is het ook prima. Als je kiest voor het uitbreiden van je proces en van je bedrijf, is het ook prima. Het biedt gewoon ruimte. En dat is wat we aan het doen zijn nu in Zeewolde. Kijken waar de ruimte zit. En dan staan de bedrijven hoe ze dat herverdelen. Wat mooi, dus je wil gewoon de alle beschikbare stroom gooien als het ware op een hoop. Dat is het doel. En dat verdeel je onder de bedrijven zoals het nodig is. En dat noemen we dan ook een groepscontract. En daar zijn we naartoe aan het werk uiteindelijk. Dat is experimenteel. Dat gebeurt nog niet overal. Dat gebeurt nog bijna nergens. Dus we hopen dan ook dat we pilotgemeente worden binnenkort. En als dat het geval is, dan kunnen we samen met Liander gaan kijken of we hier een groepscontract kunnen afsluiten. Of we, de bedrijven, want daar staan we als gemeente dan weer buiten. En als dat het geval is, dan kan je dus zelf bepalen hoe je energieverbruik verdeelt. En oké, dan heb je het groepscontract. Jij noemde eerder een keer energiehubs. Ja. Kijk, in feite is dit natuurlijk ook samen op zo'n bedrijventerrein. Ja. En maak je eigenlijk een energiehub van. Maar het experimentele hiervan, van deze, want we lopen nu, en dat is terecht dat je zegt ook, tegen die wet en regelgeving aan. Dat was precies het gesprek wat we ook hebben gehad met de koning. Is ook precies het gesprek wat wij als provincie hebben met de minister en minister Rob Jetten, waarbij we zeggen, nou, de minister heeft aangekondigd, we gaan met onconventionele maatregelen aan het werk. Daarvan hebben we gezegd, geef ons die experimenteerruimte om dit soort te kunnen doen. Dit soort groepscontracten. Want we zien dat op allerlei bedrijventerreinen zien we het komen. Dat de ene energie opwekt op zijn dak, die je eigenlijk zelf niet kan gebruiken in zijn bedrijfsproces, maar zijn buurman kan het, en dan gaan ze nu tegenwoordig met een draadje soms, mag niet. Maar ja, ondernemers zijn innovatief. Terwijl als je zegt, als je nou gewoon gezamenlijk dat contract gaat afsluiten, dan kom je er gewoon. Ja. En het mag nu van regelgeving, maar dit zijn een van die dingen, dat hebben we bij de koning ook. Als dit nou zou kunnen worden veranderd, dat je meer in die groepscontracten gaat, dan heb je een heel groot deel van die netcongestie, want daar loop je eigenlijk, daar hebben we het over, die kun je dan oplossen. En ondernemers willen wel, hè, want die weten heus al, collega A of collega B heeft op dat moment een piek erin zitten, maar heeft de rest van de dag redelijk gelijkmatig verbruik. Dus dat zijn echt mooie initiatieven. En het is ook goed dat een gemeente daar ook mee aan de slag gaat op die bedrijventerreinen. Dat is echt noodzakelijk. En Charlie, ik zei al van, jij weet ook veel van het gedrag van ondernemers en van andere doelgroepen misschien ook wel. Maar we focussen ons nu natuurlijk op die ondernemers. Is het ook echt zo dat mensen ten diepste wel willen samenwerken? Want soms is het zo van, ja, maar als het met mijzelf maar goed gaat, als ik mijn toko maar kan draaien. Nou, het is eigenlijk een beetje logisch verdeeld. De hele grote, die willen voor zichzelf zorgen. Die willen zelfstandig zijn, autonoom zijn. Maar met name het kleinere, ja, toch ook wel grote, kleine middenbedrijf, die staan daar wel open voor. Overigens gaat de nieuwe energiewet, die gaat hopelijk, want we moeten nog afwachten wat het precies gaat regelen, maar die moet in dit soort dingen gaan voorzien. En ik hoop wel dat die heel snel komt, want dan kunnen we veel meer dingen gaan experimenteren en gaan uitvoeren die nu worden tegengehouden, omdat het gewoon niet mag inderdaad. Er ligt volgens mij een motie klaar van Greenwis om dit inderdaad voor elkaar te krijgen. En samen met Liander hebben we ook richting de Tweede Kamer ook aangegeven, doe dit nu. Ja. Neem deze motie nu aan, want dit helpt ons in de praktijk. En dat betekent dus ook dat de pilot die jullie graag willen zijn voor Liander, dat ook makkelijker tot stand kan komen als die energiewet aangenomen wordt. Zodra die ruimte er is, kunnen wij ermee aan de gang. Ja. En met dit collectief willen we natuurlijk ook kijken of we gebruik kunnen maken van de subsidie die de provincie nu biedt. En op die manier sluit het mooi bij elkaar aan. En hoop ik dat we op vrij korte termijn richting zo'n groepscontract kunnen en zo'n energiehub. En wanneer houdt nou jouw verantwoordelijkheid, of de verantwoordelijkheid van de gemeente, laten we het zo zeggen, wanneer houdt die nou op? Nou, in principe faciliteren wij. Dus wij zijn dit proces gestart. Wij investeren in die scans. En op het moment dat we voldoende inzicht hebben en denken van oké, nu hebben we een mooi beeld, hier kunnen we mee verder. En dan wordt er waarschijnlijk een coöperatie of een BV opgericht. En dan pakken de bedrijven het zelf over, de ondernemers. Stappen wij terug. Waar nodig faciliteren wij natuurlijk. Maar in feite houdt onze rol daarop. Maar met name dat op gang brengen van zo'n initiatief, daar hebben wij een rol in.
Om dus alle bedrijven bij elkaar te brengen. Ja. Ja. De neuzen dezelfde kant op. Precies. En daar, en, qua gedrag zit dat in het bewustzijn. Hè? Want toch, dat klinkt een beetje plat, maar die ondernemer is bezig met ondernemen. Met zijn bedrijf. Dat draaien, het houden, continuïteit, klanten. Dat zijn de dingen waar die mee bezig zijn. En in die zin is inderdaad zeker om in het begin om aan te jagen dat we die ondernemers kunnen helpen op een voor die ondernemer toegankelijke manier. Want dat moet natuurlijk ook. Je moet ervoor zorgen dat je met voorstellen komt die aansluiten bij hoe groot is dit bedrijf, wat willen ze, wat voor imago. Al dat soort dingen spelen eigenlijk allemaal een rol. En dat is dus iets wat jullie blijkbaar, of denk ik zeker te weten, heel goed op hebben gepakt als gemeente Zeewolde in dit geval. Nou, wij gaan met in principe alle ondernemers in gesprek en kijken dan hoe dat matcht. En vervolgens is het aan hen om dat in te vullen. En dan kan het zijn dat het dus over verwarming gaat. Het kan over laadinfra gaan. Want nou, wat we eerder al aangaven. Het is ook belangrijk dat bijvoorbeeld een supermarkt elektrisch kan gaan rijden. Nou, ook die ruimte moet je creëren. En dat totaalplaatje, dat mogen de ondernemers dan zelf invullen. En wij proberen daar een basis onder te leggen. Ja, en heb je ook een inschatting van hoeveel energie je eigenlijk kunt vrijspelen als je zo'n project, als dat succesvol is. Hè, dat je die warmte op een andere manier gebruikt of hergebruikt? Nou, het is niet eens zozeer de warmte die je hergebruikt, maar als je kijkt naar die lijnen die we net lieten zien, die paarse lijnen en hoeveel ruimte je daaronder kunt creëren. Je zag al wat er ontstond met 3 bedrijven. Nou, we hebben dat nu met 20 bedrijven bekeken. Die hadden samen een aansluitvermogen van ongeveer 6 megawatt. En dan konden we al 1 megawatt vrijspelen. Dus het is echt wel substantieel. 1/6 deel. Nou wil ik niet zeggen dat je dat per definitie kunt vermenigvuldigen met de rest van de bedrijven, maar het geeft een indicatie dat er ruimte zit en dat er een reden is om het verder te onderzoeken. En dat is wat we nu gaan doen met een verdere uitbreiding van het aantal bedrijven. En het mooie is, je zou nog verdere stappen kunnen maken. Hè? Want nu doe je het inderdaad bedrijven met aansluiting die ze hebben. Maar bijvoorbeeld inderdaad als je zegt, nou, we zetten een grote batterijopslag op het bedrijventerrein neer. En daar kun je dus inderdaad de piek die er nog in zit ook nog verder mee afvlakken. Daarmee creëer je nog meer ruimte. Want vaak, we zien gewoon dat, nou ja, in dit voorbeeld zat hij dan om 9 uur, hè, 's ochtends als het bedrijfsproces opstartte. Maar we zien op allerlei plekken dat je bijna gelijkwaardige pieken ziet bij bedrijven. En als je dat zegt, nou weet je wat, als we ruimte hebben op energie, dan laden we die grote batterij vol. En daarmee onttrekken we op het moment dat het piek is. En dan, nou ja, dan heb je het echt over energy hubs. Dan heb je het echt over verdere ontwikkeling van die bedrijventerreinen. Dus nou ja, dit is al een prachtig voorbeeld dat je 1 megawatt vrijspeelt. Maar je kunt het nog verder uitbouwen op die manier. En dat zijn natuurlijk wel de kansen voor de toekomst. Ja, een batterij zal altijd onderdeel zijn van de oplossing. Ja. Dat zie je nu al bij bedrijven individueel. Ja. Maar dat zal ook collectief steeds meer een plek gaan krijgen. Maar zijn mensen daar soms wel huiverig voor die grote batterijen? Of nee, valt het zeker mee? Niet. Helemaal niet. Nee, ze zijn juist erg actief op dat vlak. En je ziet nu dat bedrijven allemaal individueel een batterij gaan aanschaffen. En wij denken dat het collectief in ieder geval beter te sturen is. En waarschijnlijk ook goedkoper is. Want of je nou 50 keer 1 megawatt neerzet, of misschien collectief met de helft uit kunt, dan kan je in ieder geval een beter mechanisme bouwen om het te verdelen. Ja. En het is waarschijnlijk over het goedkoper. Dus dat bewustzijn en het samen in gesprek gaan, daar komen we weer terug op dat gedrag van mensen. Ja, precies. En inderdaad, meten is weten. Ook weer zo'n mooie tegeltjeswijsheid. Maar dat is wel, want dan kun je de dingen naast elkaar leggen en op elkaar afstemmen. En wat Harold ook zegt, als iedereen zijn piek in de ochtend heeft, is net als met verkeer, dan zou je bijna overal een paar grote parkeerplaatsen, daar kun je die batterijen dan mee, of iedereen dan blij is om op zo'n parkeerplaats te staan. Dat is niet, maar die stroom, die vindt het niet erg om te wachten in die batterij. Maar dat is eigenlijk wel het principe. En daar kun je met dat meten en die meters uit en die verbruiksprofielen langs elkaar leggen, daar kun je heel veel winst mee halen, denk ik ook. Ja, nou, en dat bewijs. Daar zitten we ook volop in dan. Ja. Ja. Hey, en nu las ik ergens iets over een informatieplicht. Ja. Wat is dat? Wat moeten ze dan doen, nou, de ondernemers? Bedrijven die een bepaalde hoeveelheid energie verbruiken, 50.000 kub gas of 50.000 kilowattuur per jaar, die zijn verplicht om aan het Rijk te melden wat ze verbruiken en wat ze doen om dat te verminderen. En die verplichting die geldt al een tijdje, maar je ziet dat die maar mondjesmaat is ingevuld. Nou, wat wij nu doen is dat we in ieder geval ook uitvragen in onze scans, heb je daar al over nagedacht? Nou, en het blijkt dat de groep die nu meedoet, maar dat zijn natuurlijk de early adapters, die hebben daarover nagedacht. En dan vragen we, heb je voldaan aan die informatieplicht? Nou, zo nee, dan bieden wij jou de kans om dat eenmalig te laten doen door ons adviseur. En gaan ze in ieder geval samen dat bedrijf door, kijken hoe het bedrijfsproces eruit ziet.
welke stappen ze dan moeten zetten. Dat melden ze bij RVO, want daar moet je dat dan melden. En op die manier hopen ze ook weer een stapje verder te zetten om toch een stukje bewustwording weer te creëren. En waardoor dus om ze eerst een beetje aan de hand mee te nemen door zo'n adviseur van jullie, worden ze vervolgens, leren ze ook hoe ze het zelf gewoon makkelijk of mooi kunnen doen, zo'n aanvraag. Het zou zomaar kunnen dat ze daar een abonnementje op gaan nemen, want zo makkelijk is het niet om bij RVO te melden hoe je informatieplicht eruit ziet. Het is best een ingewikkeld systeem wat je door moet. En als je dat gewoon, als je daaraan laat begeleiden, en dat hoeft helemaal niet veel te kosten, dan wordt het gewoon keurig voor je geregeld. De lijst wordt doorgelopen, geüpload en klaar ben je. Komen we toch weer bij die regelgeving. Nee, maar dat is waar we continu ook tegenaan lopen. En dat is ook echt wat de provincie Flevoland die brief heeft gestuurd richting het Rijk. Laat ons nou een pilotprovincie zijn om juist dit soort dingen te realiseren. Of we het nou hebben over zo'n gesloten distributiesysteem. Of we het nou hebben over regelingen rondom groepscontracten. Of andersoortige dingen waarbij we echt kunnen zeggen, nou, daar kunnen we een stap maken. We hebben het hier in onze polder. We willen graag de energie die we opwekken hier in onze polder ook gebruiken. En ik denk dat we ook wel in een soort, ja, prachtig, dat noemen ze dat zo'n paradigma shift, een andere manier van denken. Dat we niet meer alleen maar centraal opwekken en dan. Je gaat steeds meer naar decentraal opwekken en decentraal gebruiken. Dus dat wat we hier opwekken of wat we op een bedrijventerrein opwekken, gebruiken we ook op de bedrijventerrein. En eigenlijk uiteindelijk, nou, we moeten allemaal van het gas af. Uiteindelijk zijn er nog heel veel stappen die we kunnen maken. Ook juist bijvoorbeeld met die warmte. Als we kijken met koelhuizen, hoeveel warmte die gebruiken. Nou, ook daar heb je de gesprekken mee. Zo'n voorbeeld met zo'n koelhuis die inderdaad altijd min 20 staat bij wijze van, die kan best wel eens een keertje zijn meter op min 18 zetten. Dan is het niet meteen, gaat het mis. Maar in dat piekmoment kun je wel die stroomverbruik dan even naar beneden halen. En dan zet je hem 4 uur later zet je hem weer op min 20. Nou, dat soort oplossingen, dat is waar we continu mee bezig zijn met de ondernemers. En de ondernemers, die zijn er vaak, ja, wat Charlie al zei, die zijn aan het ondernemen. En ja, als iemand ze dan attendeert op het feit van, ja, maar als je dit met je buurman afspreekt, of als jij je koelvries pakhuis, waar je altijd min 20 hebt staan, 2 uurtjes of 3 uurtjes, 2-3 graden minder zwaar koelt, kan prima, maar het gaat in je contract. Dan krijg je ook geen brief van de liander van, u gaat over uw piek heen. Kun je dat op die manier mooi met elkaar oplossen? En dat zijn, nou ja, dat is die bewustwording die ontzettend belangrijk is. En daar ben ik ontzettend blij mee. We praten er ook over in de Energy Board met elkaar, met de wethouders die daarvoor verantwoordelijk zijn, maar ook samen met onze partners. Of dat nou EVE is, of dat het andere organisaties zijn die daarin ondersteunen en adviseren. Maar met name denk ik ook, zie ik dat echt, dat de adviseurs van EVE, die zitten echt dicht bij de praktijk. En dat krijgen wij ook weer terug als provincie, maar ik denk ook als gemeente. Van joh, hier lopen die ondernemers tegenaan. Neem dit mee naar Den Haag of neem dit mee op een andere plek. Daar kun je mee aan de slag gaan. En dan kunnen we die regelgeving ook. En nogmaals, regelgeving die er moet zijn, moeten zijn. Hè? Maar we lopen nu nog eens tegen dingen aan dat we denken, nou, het kan wel wat makkelijker of wat laagdrempeliger in ieder geval. Het kan wel wel anders, ja. Eens. Ja. En want inderdaad, het net omzeilen dat je van de ene fabriek, om het dan maar zo weer te zeggen, aan de andere fabriek kunt leveren. En wat Harold zei, ik heb wat te veel stroomopwek op mijn dak. Als ik die nou rechtstreeks aan mijn buurman kan leveren, dan hoef ik het net daar niet mee te belasten. En dat biedt dan allemaal weer extra ruimte voor anderen of voor uitbreiding van de aantal ondernemers. Want er zitten toch al wel veel ondernemers in de wacht, omdat ze gewoon geen stroom kunnen krijgen. Precies. En hoe sneller we daar adequaat maatregelen op kunnen nemen. En hier is de wil toch wel echt groot ook. Ook van de ondernemers. Als men eenmaal weet van hoe het in elkaar zit en wat ze eraan kunnen bijdragen. Dan is eigenlijk uiteindelijk iedereen bereid om mee te doen. Want ik denk dat jij dat wel kunt bevestigen. Ja. Ja, nee, zeker. De animo is groot om mee te doen. Ja. Zeker. En jullie gaan het dan ook, dit is nu deze pilot. Ja. Hebben jullie de intentie om dit Zeewolde breed te gaan doen? Nou, dan heeft Zeewolde maar 1 heel groot industrieterrein. Daar zetten we dit op in. En dat is in feite het hele industrieterrein. Dus we hebben nog een tweede klein terreintje. Dat is minder interessant om dit op uit te rollen. Maar met name die grote, daar willen we zoveel mogelijk mensen laten meedoen. En dan willen we nu van 20 naar 40, naar misschien in ieder geval de helft van het aantal bedrijven. En ik denk dat we dan ongeveer een beeld hebben wat het grootste deel van het energieverbruik, laat ik zeggen de 80-20 regel. We denken, als we dat in beeld hebben, dan weten we ongeveer wat we moeten doen om verder te verduurzamen. Ja, en die verduurzaming, en daarmee zijn jullie dan, als je zo'n mooie pilot kunt zijn en het in Zeewolde als een olievlek uitbreidt over die andere bedrijven op Trekkersveld, dat je daarmee ook weer een voorbeeld kunt zijn voor andere bedrijventerreinen in Flevoland sowieso.
maar ook misschien wel landelijk? Nou, dit gebeurt op meer plekken. Maar we lopen allemaal tegen hetzelfde aan. Dat groepscontract is er nog niet. Als dat eenmaal is uitgevogeld hoe dat werkt, dan kan het inderdaad een heel mooi voorbeeld zijn ook voor anderen. Ja. Maar de techniek die we doen is eigenlijk super simpel. Een meter uitlezen, kijken waar de overeenkomsten zitten, waar de verschillen zitten. Dat is eigenlijk alles. Ja. En vervolgens moet je daar iets slims mee gaan doen. We hopen dat het op termijn inderdaad zo makkelijk gaat worden voor ondernemers die samen willen werken in de verduurzaming, in de energietransitie, om te zorgen dat we 2050 gasloos kunnen zijn. En daar willen we natuurlijk allemaal heel hard ons best voor doen. Dank jullie wel. We ronden het hierbij af. En ik ontmoet jullie hopelijk een keer weer op een ander moment. En als de pilot draait, we komen graag allemaal kijken hoe het in zijn werk gaat. Hartelijk welkom. En dan kunnen we ook het gedrag van de ondernemers zien, hoe trots ze zijn dat ze het voor elkaar hebben gekregen. Denk dan kan de handrem eraf. Dan kan de handrem eraf. Juist. Ja. Heel goed. Dank jullie wel. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van het Kenniscafé van deze keer. Mooie onderwerpen hebben we weer besproken, Harold, jij en ik, samen met onze tafelgasten. Fijn dat jij er was. En ik hoop de volgende keer dat we weer nieuwe onderwerpen, misschien wat meer over die netcongestie. Wie weet het, nu die subsidie gaat lopen, gaat dat vast helemaal goed komen. En we hadden het over de warmte op de bedrijventerreinen, de windfondsen van de windparken, mooie initiatieven die er zijn in de provincie Flevoland. Meer weten, volg vooral vea.nl en de informatie op de website van de provincie. Daar zullen ook de links komen van de organisaties die we vandaag aan tafel hebben gehad. Ik dank mijn tafelgasten voor hun aanwezigheid, voor de mooie gesprekken, zowel in de voorbereiding als hier vandaag. Dank aan de studio voor de goede samenwerking. Dank aan iedereen van de provincie, voor en achter de schermen, voor de fijne samenwerking en het constructieve opzetten van dit kenniscafé. Blijf betrokken bij de energietransitie, want hoe dan ook, komt u op uw pad en tot het volgende Kenniscafé.